basi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampung fui ala. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Overnight. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Ja, Brasa, hier zit het weer. We staan hier in de keuken. En natuurlijk, kijk je naar Kulturu TV. Dan is je beta. En de beta die naar Patu, dan gaat hij iets lekkers klaarmaken. En zoals gezegd, Doxa! Ja toch, carry, Doxa. Carry Doxa? Ja toch? Ik ben bezig die knoflookteentjes te snijden. Toch? In een contentumsie, je begrijpt me toch? Maar ja, dat is het voor nu. Met uitjes, we gaan de uitjes straks gesnipperde uitjes toepassen. Ik heb 2 Madame Jeanette pepers hier, ze zijn al gewassen. Toch? Ik ga ze straks ook toevoegen, toch? Eraan. Ik zet het gewoon met pitjes, we doen het gewoon lekker eenvoudig vandaag. En ja, dat is het voor nu. Net waren we boven bezig, hè? Brokobana. Maar nu, die worden hier naar keuken. En dat vast wel worden hier naar keuken. En dan gewoon. Maar is dit weer bij Doxa? Is dit bij Doxa? En we waren ook bij Toko Kondreman, hè? Daar moet je zijn voor het halen van al jouw tropische producten. Al jouw tropische producten, hè? Toko Kondreman. Dat is het voor nu. Kijk, zoals jullie zien hebben we die gesnipperde uitjes hier. Toch? Ik heb ui, ik heb knoflook. We gaan het samen koken met antroa. Hier heb je het vergietje waarin ik die doxa ga laten uitlekken. Toch? We zijn gewoon osofassi bezig. Dus ja, hier heb je die doxa. Je anomuskring. Ja toch, hygiëne boven alles. Ja. Ja, wat papier, wat keukenpapier. Ik wil mijn handen even vegen. Hoe je let afaya jaso. Sowieso wordt het curry dogs. Wordt sowieso curry dogs. We hebben niet een al te grote pan. Dus we gaan deze pan gebruiken. Nee, zo. Juist. Biggie fire. We gaan het op die biggie fire doen. Jij blijft hier. Dit gaat hier. Hi Beta, mooi man, je bent lekker bezig. Je bent doxa. Ja. Maar goed, bijvoorbeeld dat je was jong, dat je leer sabori. Je maakt een doxa. Ja. Heb je het wel vaker gedaan? Heb je vaker doxa gemaakt voor mensen? Heel vaak. Heel vaak? Heel vaak. Heel vaak klaargemaakt. En wat is het verschil op vuur hè, hier in Nederland en na Udufaya? Serenang eerlijk. Chula. Tap chula we doen. Maar ja, we normaal doen echt tap chula omdat we zijn meer binnen. We zijn meer binnen hè. Maar iloba chula. Mami loba chula, tap chula ay wandel. Ja, maar dan kan morgen sweetie tapa Udufaya. Amoro sweetie tapa Udufaya inderdaad. Maar ja, omdat als sweetie tapa Udufaya. Toch kijk, ik zou de kijkers van mijn pota olie in apang hè. Kom met olie poti. Wat ook een doxa furu. Ja, een bakka. Een bakka boom. Die heb je toch? Dus ja. We gaan het met antroa klaarmaken. En het een beetje. Kijk, hier heb je ook de pimentkorrels. Hier zet ik altijd erbij. Pimentkorrels. Toch? En zo gaat het aan te pas. Sowieso bouillonblokjes. En ik zet ook
De curry hier. En dan curry in bakka, mooi dat. Ja, een budget. Een bakka. budget, ja, echt. Want ik van een bakka samen. Ane sweetie. Een bakka. Een bakka, echt. Maar ja, we gaan straks daarop terugkomen. Ja, mooi man. Je ziet, je wat? Ja, je hebt een bigge potty. Met een bigge bakka. Die olie was nog niet helemaal heet. Maar nu loopt die oliefire helemaal toch? Is dat zei dat kan bron toch? Hij bigge bron direct. En nu loopt aan dat. Dus met doen het op mi fassie. Begrijp je me? Ik kan mijn bakka rustig, ik kan budget even. De olie, wanneer het glazig begint te worden, dan ga ik die curry beginnen te zetten. Hé, maar beta, je kookt ook voor mensen? Ja. Want verleden mee lees, want kom mensen in dat zijn jongen. Was maar dat ik wel een beschuitje met beta eten. Want beta kookt zo lekker. Ja, beta kookt lekker, ja, klopt. Ja, maar stel was maar dat jongen. Ik zoek een privékok. Ja, want beta kan een bordje mee, jongen. Zeker weten. Dat beta is van de partij. Beta is altijd van de partij. Oké. Want mijn lees dat zijn dus maar een beschuitje aan beta nou. Een beschuitje. Beta. Kijk hier. Dadelijk op pot curry. Toch? Hier heb je de pimentkorrels. Ik ga ze straks ook toevoegen erbij. Ik hou van mijn pimentkorrels. Want biggies maar bij leer me, hè. Dat je die pimentkorrels, je moet het, hoe zeg je het? In stampen maar zien zo. Toch? Dus dan, ja. Ik hoef die met elkaar budget, aan bakken, aan budget. Laat hem gewoon rustig bakken. Hem rustig bakken. Je moet gewoon rustig bakken. Ai, dus daar is op voorzien in Sranang, die bij daar Sranang, hè. Daarna, zo lees gewoon, iemand wiki met boord kan dit 3 vollezen, mi bij boord doksa de maar misabi, hè. Mi bij lopen naar mijn favoriete gerecht, hè. En amansa leer mi boren na mama jong, amanat bij de mi commandant, isabi toch? Amanat leer mi. En ja. Jadi amanat dankbaar, maar no, om je want doksa sasir nasrana jongen. Hai. Wat dat vreemd, je ziet om je want doksa ja. Je ziet om je want doksa ja zo. Want de doksa ben je wat mooi man. Wat mooi man, hai. Maar kap ben de machine, tapa film. Tapa film. Is dat weet toch? Want de prijs is mooi. De prijs is mooi. Want if je hebt een foto niet dat je bij een doksa. Bij een doksa. Maar ja. Ala desan di segi wan prakseri about mi kon restaurant na ere. Isabi toch. Fosi abe de wan moro leuk ten tak je bij alasani gewoon. Toch dat te i bij. Je mij maar lip vrij. En wie is in op gudu, je bent maar lip vrij gewoon. Maar no. Desan dat schreef in een man doe moro. President beroepen op iemand televisieprogramma tak unamnya doksa nanga steak ala ik zet zwarte peper nu hè. Toch? De maar allemaal beroepen op. Maar allemaal bij chillen gewoon. Ja, he. Terwijl allemaal je budget aan mij bakken. Toch? En met katan bakken. Na mijn fassie. Kijk, nu ga ik die curry erbij zetten. Ik zet wat curry. Saka boom curry pot gang. Na curry of masala? Ja, masala hè? Masala. Masala, ik weet niet wat het verschil is. Toch? Dan moet dit nu gewoon door blijven sudderen, gewoon
Gewoon door blijven. Ik zet een bouillonblokje of een Maggi blokje, hè? Of zo'n fassie weer dwingen. Ja, maar is meri, daarom wel los. Maar wat beter kijken naar zijn naam. Ah, ama se smeer tranga, ama se konkru. Is meri? Is meri, ja. En hij voelt smokken. Ik heb bakka zo. Ik ga ei bakka zo. En mijn bakka. Ga ik straks dat vlees erin zetten. Gewoon lekker eenvoudig. Hij konkroek bij, hè? De kongru. Ja, man. En ik loop vast van amang je konkroek, toch? Nanti op pensel dat je kan maar kongru. Ik ga nu het vlees beginnen te zetten. Ik vasa ja mi loba ede persoonlijk, dus met pota ede altijd erbij. Mi en jama ede altijd. Dus wat ik alvast heb gezet, begin ik alvast te draaien. Apa tu kincumci? Ay, Is een beetje klein. nou ja. Je maakt dat we moeten roeien met de riemen die we hebben, hè. Dus dat zien de sponsoren, hè, dat ik trali zie. Dan mam sponsor een pang. Nee, je jammer kop. Ja, mi en jama kop. En de A itu. Ay alasan. Nee, je komt van Marokko niet. Tuurlijk. Ik ga dus zo. En met die moest bakken even. Dus ik ga dat even laten doen. En dan, ja, bakken dat die dan moet beginnen aan troa. Look van mij draaien even eten. Toch? Dan maak ik igi watra. Dus ja. Doe ik zo met watra dadelijk. En zolang ik allemaal nog met watra, ga ik nog hier water erbij zetten. Ja? Komt u kijken, cameraman. Komt u kijken. Goed ja. Dit is nou een igi watra, hè. Binnen pot watra gaan eten. Dus zolang ik watra is, nog haar gue. Minoga pot watra gaan eten. Zie? Waar mij zit kom. Dus ik moet hem even laten doorgaan. Hier heb ik die antroa.
Ik ga die androa straks snijden, is al gewassen. Ga ik wat zout zetten en azijn erin. Terwijl ik hem snijd, dan zet ik hem weer in het water. En daarna ga ik hem lekker bakken. En dan wordt dat ook opgenomen, zodat de kijkers kunnen zien. En dat de sponsoren dat ook kunnen zien. Ja, toch? Hier is een... ja, laat me dit alvast. Ik had nog hier zout gezet. Zet wat zout erin. En ik wil de kijkers ook wijzen hoe ik het ga snijden. Ik snij hem zo. Toch, zo snij ik hem. Ik snij hem op deze manier. Doksa sitcom. Je smering. Je smering, hè? Hij smering, doksa. Dus zo snij ik mijn antroa, hoor. Maar heb je ook geplant in Suriname? Ja, ja. Want bijna elke Suriname heeft een erf. Ik had altijd mijn moestuintje. Ja, je moestuintje. Ja. Dat zei bij Loprani. Pepers. Los van pepers had ik altijd ook paprika. Makkelijke dingen, hè? Dus dingen die niet te veel ruimte namen. Ik had altijd ook bij mijn oma op zorg en hoop hadden we altijd ook marcousa. En marcousa is een slingerplant, hè? En dan ging het altijd naar de buren ook, waar het groeide. En wat mis je het meest van Suriname? Kodak ibo dasen nanono de zonda baganda say bodo. Tide? Tide zo'n euro dan mee bij bori, dan mee bij boron. Kan je een groene erwten, een snert, toch? Dan mee bij bori, dan bij chapchin zo gimme mama, dan bij donja nanga mi gezin. Ja toch? En dat we bouw doen, kan we bouw lukken een film en dan net die dat we gaan rijden om met je phone. Koiri. Ik wil Surinamers houden daarvan, hè? Een beetje rijden, te kawagitje, bagana, zo. Dus eerst ga je slapen een beetje, bori, ja. Je dompje en zo. In Suriname begon mijn dag altijd om 10 uur. Dus voor 10 uur doe ik geen zaken. Kijk hier, kijk wat er. Maar hoe bedoel je voor 10 uur gezegd? Ik ga roken toch? Wie? Nee, ik ben mijn eigen baas. Oh, 10 euro heb je niet? 10 euro, voor 10 euro min kan daar straat in nooit. Ik had altijd temi op 10 euro, luka edeja zo. Dat is ben. Dit is naar Abella. Dat is toe. Dit is mosip toe. Voor 10 euro, mi daar also altijd. De bakkarat, temi op dan me wasi. Temi wasi, dan me lukugo samen bori. Toch? Ik stond altijd vroeg op om te gaan douchen, laat me het zo zeggen, maar daarna ging ik wel liggen. Temi op meestal deed ik daarna een gebedje. En dan, ja, dan me luku samen go bori, dan me go bij den sani, dan me ka oso, dan me bori. En dan baka dat, dan me ben don baka, dan pas me go a strati, go temi op, dan me go do mi zaak na strati. Ja, me sendero kom af mi meestal, go do dem aan sani. Dus zo ging het allemaal aan toe. Zo deden wij het. In Suriname, hoor. Dat is bakana dat je gaat ommetje, ja, gezellig. In de vooravond, of we gaan uit eten meestal. Naar van de Karapassi dape, naar Torarica in de buurt van Sommelsdijkstraat, no? Naar de caféshop, de cafés, dat we gaan. Maar nou, maar sabe snap viswinkel toch? Mino lobas aan het hangen viswinkel, hè? Of parkeer wagi chillen, no. Dat dan nog niet. Mina also, of ik heb mijn plekken waar ik ga. Ja, maar mijn standaard principe me go. Maar zo ben doen er. Nee. Maar heb je al mooie comments gekregen als maar belly dat hey bet mishifa je bodra pa Holland wat de matifi ja mata senang de mabe gwen yang. Ja, de matifi. Ja de mashi dat je bor ja. Hey sap sana saf me.
Wie zit dan aan veevis, maar mi nooit nog bij boren tapa hoeveelheid voor veevis. Ik ben bord die eitjes, maar nee. Ah, 10, ze maar schrijf je met bor voeren, altijd met bor voeren. Want deze jaar doksa, ja, en dan bijna 10 smaken je mee. Ja, Maar goed. maar alvast wat ouwaka, unu wango nyameng. Maar is dat nou mooi wat hoor? Aha. De man chat, doksa, de matifi. No, de mij watertanden erop. Ai. Maar toen dat er nou een boende, dat we zet we gewoon, dat gaan we wachula, origineel wa. Tapa udu, zeg je toch? Kom maar, look aan maar, ja, van amai meke watra, amai meke igi watra. Kom je pot wat pepper gooien, maar bossa pepper. Itu doksa moet een beetje pittig zijn, hè? Dus ja, wat is het voor nu? Inmiddels heb ik die antroa ook al gesneden. Toch? Ik heb hem gesneden. En ja, ik ga een tomaatje erbij zetten. Een tomaatje ga ik erbij zetten. Ik had de tomaten ook al gewassen, mensen. Dus ja. Een pot wat tomatie erbij. En na sasa ik ook wat. Zo je begin. Osso fassie, we doen ons best. Beta kook voor grote hoeveelheden. Dus beta gwente sani. Maar ook voor kleine hoeveelheden toch? Want ik wil ergens wel vrouw dit of wel maandag jongen. Ik wil vandaag niet koken, ik wil lekker thuis zitten. Ik heb een privékok nodig. Ja, dan mag je beta altijd roepen hoor. Dat kan beta la. Dat heeft beta ook gedaan. Altijd. Ja. Oh ja, Bori. En natuurlijk, als iemand thuis zit en zegt, jongen, los dat doksa, je kan bellen naar beta, beta kan een portie voor je klaarzetten. Klaarzetten, ja, tuurlijk. Ja, je kon je maar ja. Dat kan, tuurlijk. Isha man. Loga man. Hé, maar beta, hoe ben je op het idee gekomen? Oh ja, want kwam eens bij de hè, dat was maar beta want toen bij accident, maar wat moeten we gaan koken volgende week? Ja. Zodoende, dat was maar beschreven toe. Doksa. Toevallig hè, was maar bij pot toe. Ja. Doksa hè. Nou, En dat. Meo, pas maar dat luku, want we hebben geluisterd. En de persoon mag altijd contact opnemen met de studio. Om ja, misschien wil die persoon een bepaalde sponsoring geven. Of zo, mag altijd. En natuurlijk heb je een idee dat beta moest boord tralesi. Zet het in de comments. Dat beta doe je best voor boring. Dus misschien doen we dat. Dus blijf schrijven. Wat moet beta volgende keer maken, koken, dat hier in de keuken. Ja, en men zegt over smaak valt er niet te twisten. Iedereen heeft zijn of haar eigen manier. Ja. Waarom nog beloopt nooit voor Bori? Naf piro de feitaken, de knoflook. Ai. Je massa. Ja, ik kan massen toe. Maar dat na de mi bij op mijn hand langer altijd toch. Sa pot alles aan klaar gimi. Dus de amanat kong, amanat substandard, aman moest pot uien, uitjes, knoflook, tomaat, aman pot gimi altijd klaar. Maar if beta schrijft de aan, dan doet beta het zelf. Goed zo. Ja. Beta is voor alle markten thuis. En dus ben je een sponsor, Itaki Jongo, met beta sponsor me. In de keuken, ja, gewoon weer een prima beta moet zeggen, ik wil beta sponsoren. Dat is altijd welkom, want dus dat moest bij natuurlijk toe, beta. Ja, natuurlijk. Dus dat moest bij. Dus wil je beta sponsoren, dan is het gewoon even bellen naar de studio van Kulturo TV. En dan beta, jongen, ik ben gesponsord door, noem maar op. Straks gaat het water hier moeten verdampen. En dan ga ik water zelf toevoegen. Dan pas. Ja. En beta heeft hier ook de rijst klaargemaakt. Beta heeft rijst klaargemaakt hier. Toch? Die gaat gedraaid moeten worden.
Altijd in draaien alizi. Ik heb dat soms maar op alizi tabot op fire in plaats van een rice cooker. Alizi tap fire moro bunto. Ah, dat is maar sama leuk. precies droog. Dat is maar een rice cooker zijn. Een rice cooker altijd solisi. Of wat mok salisi tap pudu fire. Dus alizi borik batu. Nou zo. En heb je nog op sport gezeten, Beta? Je doet een sport of heb je nog iets gedaan? Beta nooit nog meer doen op je judo voorzien. We doen op je voetbalclub Eva Tumong. Robin of Robin Hood. Maar ben je verder, Beta nog doe echt toemsie voor sport. Ai. Ja. Ik heb altijd gewerkt. Laat Beta het zo aangeven. Ik ben op stuka. Altijd Miroko. Ik ben een family guy. Ik loop mijn familie. En altijd mijn familie beloopt me ook toen ik ben. Je hebt altijd wat behulp samen jongen met me. Ik werkte ook in de buurt voor mensen. Dus ja. Nou, zo Beta doen we altijd. Zo Beta doen we altijd. Dus nou zo. Meestal bij groenten, dan maak ik gebruik van die blender hè, om het te malen toch? Mijn knoflookteentjes hè. Maar ja, aangezien mijn blender en Beta is in de mood, dan doen we het op deze manier. Tramang kota ayung na knoflook fini. Maar het heeft geen zin als je het heel fijntjes snijdt. Want hij gaat ook vanzelf smelten in het eten. Hè? Daarom moet je een goede verhouding zetten altijd. Mooi Zo man. gaat het allemaal aan. Want als je dat af ja, heel mooi onder een patu. Ja. Hoog vuur. Het doksa na dadelijk akba. Want doksa na bolang am tapos as. Ja, maar afaya voor ons zo op jana massief. Afaya Kong heel. alasani. Is het kon ja. Bruine bonen hoe zit kon. Wali zo best het pinda soep, maar hadden het niet opgenomen. Toch? Nu kon ik van Amandis en begin met water. Toch? Zie? Dan moet ik pot water genomen. Goed ja. Lekker warm water. Juist. Dan moet pot water genomen. Want, zo onder se jouw safu. Toch? Dan moet pot water genomen. Is nog geen tijd om te proeven. Nu moet je gewoon werken aan voor mekako safu. Ja. Mekako safu. Ja. We hebben de gesnipperde uitjes. Ik ga dat vuur van achteren aanzetten. Toch? Ik ga het vuur aanzetten. Straks gaat Beta wat olie in doen in de pan. Toch? De pan die is ook al gewassen. Ik ga die groenten straks laten uitlekken. Hierin. Toch? Ga ik het laten uitlekken. En ja. Zo gaat het allemaal aan toe. Ay naki hè? Aku Java Ivory ya Sheng. Die pan wordt ook al een beetje heet. Ga ik die olie in de pan zetten. Even hier. Ik heb hem even niet nodig. De olie is al heet.
Zet ook de gesnipperde uitjes. Kijken jullie naar de doxa een beetje? Doxa is het kookbaar, hè? Ja man. Doxa mensen. Als dat is meer sweetie. Ja. Dus zet maar in de comments wat u graag wil dat Beta gaat koken de volgende keer. En het leuke ook is, wat je altijd moet doen, hè. Terwijl je kookt moet je ook gelijk opruimen. Wat is je lievelingseten, Beta? Zij loopt pinyang. Bruine bonen. Waar kan iemand je voor wakker maken? Bruine bonen. Dat naar nummer 1. Dat naar nummer 1. Dat is maar naar nummer 2. Nummer 2 naar doxa. Dus daar toe staan niet meer die bruine bonen. Bami. Ja man. Bruine bonen, doxa, bami. En soort groente in lobby. Antroa. Bitterblad, bitawiri. Sopropo. Boulanger. Tireblad. Ja toch, zijn die standaard groen. Maar in Suriname was het standaard Antroa of Boulanger. Omdat veel ijzer, hè? Boulanger. Ja, Antroa of Boulanger. En pas sopropo de. Sopropo ook. Maar meestal sopropo nam veel tijd toch? Oh. Om een beetje klaar. Want van mij ben je vrachtwagen, nu ben je op een haven. Je bent bezig. Dan heb je niet echt altijd tijd om bepaalde dingen te doen. Kijk, dit moet echt fruiten. Zoals met de mij bori, de mij vrede olie. Dat olie kan spat naar de sana. Breng het een beetje dichterbij, laten de kijkers zien wat er hierin gebeurt. Laat het een beetje. Zet je het vuur een beetje lager. Ja, zo gaat het allemaal aan toe. En we koken. We doen ons best. En God doet de rest. Dus mensen, Toshi Beta Astrati. Dat geef hem een van de big one. Dat big up. Kulturo TV Beta in de keuken. Ja. Dus kom je Beta nog tegen op dat Beta heb je nog mensen tegengekomen op straat. Maar hey, ik kom heel wat mensen tegen. Vooral wanneer ik soms met het openbaar vervoer verplaats. Ja. Kom je altijd mensen tegen. Dat is de mij taki odi. Beta van Waka. De mij herkennen. De mij herkennen trouwens. Loon brasa you isabi toch? Dus het zijn echt van die. Het zijn leuke momenten. Dus ja. Kijk, dit is al aan het bakken. Zo. En dan is er die antroa erbij. Wanneer je die antroa hebt gezet, dan ga je hem een beetje draaien. Antroa tramai pot watra in de ma antroa na de sana. Ik doe dat niet. Antroa is iets. Je moet hem gewoon bakken. Wat je altijd ook gelijk kan doen. Wat zwarte peper. Zet die gelijk weg.
Laten we die mensen die doxa even wijzen. Het is allemaal maar. Nog niet. Wat is het bij het is dan? Straks. Meestal te beta e bori beta net is hier. Beta net is het. Nog beta na blind. Het is van maand op ik ben bijna Ja. ik ben bijna zeker aan mambo. Nou, ik moet nog een blokje erbij zetten. Dat is abigba. Dat is niet sabitba. Beta na blind. Beta na blind. Hij smeert Brabangasa, mensen kijkers van Kulturu TV. Koken met Beta hier op Kulturu TV. En dan mensen, ik kan het zeggen, ik kan jullie vertellen, het ruikt heerlijk. Het ruikt lekker. Beta. En hoe lang ben je bezig met zo'n doxa? Hoe lang ben je bezig? Ongeveer 2 uurtjes. 2 uurtjes. Beta is ongeveer 2 uurtjes bezig. Ja, en dan het moet tijd nemen. Hè. Je moet hem de ruimte geven om zacht te worden. Om, ja. Dus, nou weet je het. Oké. Kijk hier. Beta zal ik maar bijna, dus we gaan eten. We gaan smullen. En dan gaan we weer een mooie opmaak maken, zodat de mensen kunnen meekijken hoe Beta gaat opscheppen zo meteen. Ja man Beta, het ziet er fantastisch uit hier wat je hebt neergelegd. Weet je doxa, weet je antroa en rijst. Mooi. Ja man. Hier geen opschappeling. Juist. Beta, lekker aan het opscheppen. Tuurlijk. Beta heeft gekookt toch? En ik zag dan een sweetie van zijn Amora fire heat. Ja, Amora sweetie. Moro sweet ja. Dus dan is het een Jan Koru Koru, een bromi mofo. Een bromi mofo ja. Fire! Antrua. Fire kan Antrua in de staan. Dat weet ik gewoon Antrua. Oh, Antrua nou? Want zo propona Karaila. Klopt. Ze propona Karaila. Bulashina Bata. Ja. Doxa is iets, meestal heeft hij geen saus toch? Hij zuigt alle saus. Juist. Zie je? Daar die anus. Anus en kop. Ja. Apa kop deh, nyawa kop bak. Nou, een kop moest niet eten. Een trek. Ja man. Oké, Beta. Eet smakelijk. Dank je. Kijkers, u heeft het gezien. Beta is bezig geweest. En dit is het geworden vandaag. Eet je smakelijk, ook thuis. En ja, tot de volgende keer maar weer. Koken met Beta op de zondag hier bij Kulturu TV. Speciaal voor jou. No horno blue,
kan bribi nu srefi. Una de wedstrijd na man. Vaderland. Suriname is je vaderland. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647-03/06 870 98312. Attenzo! Gautrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Gautrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw!